wilde water van zo'n eigen vlees. Nou, zie je die rots? Kijk daar aan de gele linken. Oh, maar die haaien, kijk aan die haaien. Maar dat is echt leuk. Mooi, hè? Hè? Zo, kijk die haaien. Wat een schildpad. Wel lief varkje. Dat is wat bijzonder, schatje. Zoals die al doen. Hij liep net door de poortje, anders komt hij hier niet. Muziek kan zo. Wow. Gaat het even zo schatje. Hij dacht, dit komt eraan. Toen ik er was, komt hij weer. In blauwe. Pas op, pak er niet overheen, schiet. Glenn. Als het niet leeg is. Nee, ik denk het niet. Ja. Zo hebben zij de bijnaam gekregen, Kampala Bird. Dat ze dus met zoveel bij elkaar. Nou, in tegenstelling tot bijvoorbeeld een arend heeft grote klauwen en een gier heeft dat niet. Zij hebben platvoeten. Waarom hebben ze platvoeten? Want ze hoeven hun kooi niet meer te doden. Nou, hier zijn dan de grote gieren. Die nekken, man. Trainen hokkabaal. Vechten met elkaar, schreeuwen met elkaar. Want de buurman heeft natuurlijk het lekkerste stukje vlees. Ze maken rennen ze op en neer.
Maar in het wild vliegen dus de grote gieren in de lucht, kijkend naar beneden. Zij zijn dus eerst wel bij een karkas. Met die grote snavel kunnen ze bijvoorbeeld door de tierenhuid van een zebra kunnen ze allerlei verschillende prooien. Zo kunt u denken aan muizen, ratten die gegeten, ezelshoofden gegeten. Jonge vossen worden gepakt, jonge reeën zelfs, en uilen zijn een soort van kannibaal. Ze eten dus ook andere uilensoorten die kleiner zijn dan zichzelf. Nu kunt u kijken, bovenop de kop zitten twee oorpluimpjes. Die oorpluimpjes zijn niet zijn oren. Zijn oren zitten gewoon aan de zijkant, net zoals wij als mensen. Kom hier, kom maar vaak, hè? Ik heb een heel klein hoedertje. Helemaal.
Heb je een geld uitgemaakt? Ja. Ja? Ja. Ik smeek niet meer. Laat die pan hebben nog. Dat is wel heel goed, hè? Mooi, hè? Hè? Zo, kijk die haai. Mama, hoe weet je nou? Mama. Ja. Er is een haai in de vandaanstek. Mama? Er is een lege schildpad, hè? Zo'n groeien. Wat schildpad? Zit hem er niet? Hier is hij. Hier. Oh. Hier weg gehoord. Hoi. Zien hem niet zien. Nee. Hoi, is goed, hè? Hier. Goed, hè? Ja, echt wel. Oh, daar ben ik. Hè? Kijk dan. Nou, nog gedacht dat je zo groot zou zijn, toch? Zou het een apart soort zijn dan? Dit is nog maar een kleintje volgens mij. Hé, ja, hey, ik dan een witte. Of niet? Oh, daar komt een babytje. Kun je dat ook moeten zwemmen, hè? Maar simpel, hè? Nee. Ze doen helemaal niks. Hier, maar kijk, ik zijn hier op z'n rug. Kijk nou, kijk nou, kijk nou. Huh? Oh, het stond zijn kopje drek. Hier. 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 Maar moet je eens van boven kijken, moet je eens van boven kijken. Kijk nou eens van boven, mama. Kijk die rug nou eens, kijk nou van boven. Ja. Dus dit is echt goed. We gaan er lekker op liggen, hoor. Kijk, dat is wel echt een diepe. Draai je rondjes. Ik doe wel, moet je zo zwemmen, hè? Hebben ze hier ook op vijf?